Officieel is deze No Harley Dag door niemand georganiseerd. Maar honderden bikers die tegelijkertijd de stad intrekken, dat kan geen toeval zijn. We zijn allemaal gaan verzamelen bij Café Parkzicht, bij de Wilhelminenvijver. Vervolgens zijn we met al die groepen naar Rijsbergen gegaan. Hebben we daar HDC, Club HDC, opgehaald. En vervolgens zijn we z'n allen lekker hier naar Breda gekomen. En nou, je ziet het, we zijn net aangekomen en het is druk. Onder toeziend oog van de politie verzamelen de motorrijders zich bij de cafés. Er zitten een paar mooie exemplaren bij. Ik wou een tegenovergestelde Harley maken. Dus tegenovergestelde van wat ze normaal doen en dan krijg je dit. En dat is wel een succes geweest, want hij is heel de wereld al rond geweest, die motorfiets. U gaat lekker lopen hier en dan is het opeens Harley-dag, hè? Ja, nee, ik weet er niks van. Nee, maar wat vindt u ervan, al die motoren? Ik vind het prima. Ja, dat moet kunnen, denk ik, hè? Ja, het valt mij ook op dat er heel veel motors te bezichtigen zijn. Het lijkt wel Satudara. Vindt u het ook gevaarlijk of dreigend? Nee hoor. Het is de tweede niet-officiële Harley-dag in Breda. De gemeente laat in de reactie weten nog meer motorrijders verwacht te hebben. Ze houden de motorrijders goed in de gaten. Maar die hebben er ook belang bij om de dag vooal gezellig te houden. Het mocht eigenlijk niet van de gemeente, maar jullie hadden zoiets van, dat bepalen we zelf wel. Nee, niet mogen van de gemeente, dat is het niet. Het is een niet georganiseerde dag, hè, tussen aanhalingstekens. Het is ook een soort van een statement van waarom zo moeilijk doen, terwijl je ziet dat het heel gemoedelijk kan.